Jullie hebben meegedaan met een heel leuk effect. Jij zit er nog mee in je handen. Dat was? We hebben een robot gemaakt met natuurkunde. Een robot met natuurkunde. Die van jou die staat nog op de grond, de driehoek. Dit zijn robots? Ja, in principe wel, want ze hebben sensoren en dat maakt ze robots. Dat maakt ze robots, want je hebt ze net zien rijden en dan denk ik, er is speelgoed in de handel voor kinderen. Dat zijn auto's die rijden en als ze een muur zien, dan gaan ze opzij. En dat doen deze eigenlijk ook. Wat is dan het verschil? Dat speelgoed is eigenlijk ook een robot. Alleen, je ziet het misschien niet echt als robot, omdat het niet als robot verkocht wordt. En hebben deze nog andere functies, als dat ze rijden en rondjes maken of nog niet? Nou, die we nu hebben geprogrammeerd niet, maar het ligt net aan wat je erin doet. Okay. Leren jullie het programmeren ook? Ja, we hebben ze zelf geprogrammeerd. Dat hebben we met quests geleerd. Dat waren opdrachten die je moest maken en daar kon je dan punten voor krijgen. En zijn er verschillende soorten programmering die je kan maken of hebben jullie tot nu toe beperkt gehouden tot dit? Nou, je kan rechtdoor gewoon programmeren, maar je kan ook een patroon erin programmeren bijvoorbeeld. De meeste zijn rechtdoor, inderdaad, of gewoon een patroon, maar niet anders. Nou is dit natuurlijk gebaseerd op de toekomst, want het is de bedoeling dat robots veel meer gaan doen. Is dat allemaal ethisch nog wel te verklaren, dat die niet de mensheid gaan overnemen? Op zich doen ze dat niet, zolang ze niet kunnen denken. Maar stel ze zouden ooit kunnen gaan denken, dan kunnen ze dat misschien ooit gaan doen. Maar hebben jullie het in de lessen daar ook over dat soort punten? Van hoe ver moet je gaan en wat moet je ze wel en wat moeten ze niet kunnen gaan doen? Ja, we hebben er zelfs een essay over geschreven, over wat je robots wel en niet kan laten doen. En dan moesten ze zelf een vraag bedenken of wat nou echt nog ethisch verantwoord was voor robots. Dit hele project is samengegaan met Delft, met de universiteit geloof ik? Ja, inderdaad. Die hebben ons ook geholpen met programma's. En met de Arduino die erop zit, dat is een soort moederbord voor de robot. En ze hebben ons een robot geleend die ons een les gegeven heeft over robots. Dus dat was wel heel leuk. Nou, het robotles gaf was een beetje raar, maar... Ja, op een gegeven moment begonnen we al een soort van aan te wennen. En de robots programmeren was ook gewoon leuk om te doen, anders. Lekker spieken als die robot lesgeeft, want heeft Tony in de gaten. Nu nog niet misschien, maar hij kon wel foto's maken. Dus hij kan ook wel zien als je iets doet. Hij kan het misschien zelfs wat beter in de gaten houden, omdat hij meerdere camera's kan krijgen dan twee ogen. Nu is het klaar. En wat nu met de robot? Sommige gaan we uit elkaar halen, want die onderdelen die zijn best wel duur. En er is er eentje, dat is het spookje dat daar staat. Die heeft gewonnen en die heeft het eeuwige leven. Maar er zijn er ook veel uit elkaar gehaald worden. Waarvoor de fascinatie voor robots? Waardoor is dit in de les geslopen? Leerlingen wonen in Robo Valley. De TU Delft is heel druk bezig, en met name het TU Delft Robotics Institute, om Robo Valley op de kaart te zetten. De tegenhanger eigenlijk van Silicon Valley. Ze verwachten nu alleen omdat in de regio Rotterdam-Den Haag dat er de komende 10 jaar 15.000 tot 35.000 banen in de robotica bij komen. Ja, dus ik vind mijn leerling moet ook iets met robotica gedaan hebben op mensen die hier van school afkomen. Dus als ik het goed begrijp is de robot zodanig een opmars dat dat een hele valley wordt hier in Nederland? Ja, dat is wel de bedoeling. Daar zijn we nu hard mee bezig. En we zijn zelfs ook nu als school gesprekken met Robo Valley aan het voeren om te kijken hoe wij daarbij kunnen aansluiten. Dit is een eerste pilot geweest om eens te kijken wat kunnen wij als school ermee en hoe gaan wij hier als school mee om. Welke hulp heb je erbij gehad? Ik heb een subsidie gekregen vanuit het Leraar Ontwikkelfonds. Ik heb vorig jaar een subsidie aangevraagd. Ik zeg, joh, ik wil hier iets mee, ik wil graag robots op de kaart zetten en ik wil dat mijn leerlingen dat leren. Zij hebben gezegd dat is een goed idee. Dus zij hebben eigenlijk de financiering voor een rekening gewoon waardoor ik een apparaat zoals een lasersnijder kan kopen. Waardoor ik een hele berg elektronica kon kopen. Ja. Dankzij hun eigenlijk is dit tot stand gekomen. Wanneer is een robot een robot? Wat moet die kunnen wat een gewoon mechanisch autootje wat zichzelf voortbeweegt niet heeft? Een robot moet kunnen reageren op de omgeving. En dat is volgens mij de belangrijkste graadmeter voor een robot. Hè. Dus hij moet een sensor bezitten die iets meet uit die omgeving. En vervolgens moet hij met die sensor, met die gegevens iets doen. En dus een heel simpel voorbeeld. Op het moment dat hij een obstakel tegenkomt, moet hij eromheen rijden. Of moet hij weer naar achteren. Dus het kan eigenlijk al heel simpel. Ja, en dat is ook wat ik eigenlijk aan de leerlingen wilde laten zien. Acht weken geleden konden ze nog geen regel programmeren. En nu hebben ze allemaal hun eigen robots gebouwd. Die allemaal op de een of andere manier reageren op hun omgeving. En op allemaal net even anders. Want ik heb gewoon een hele bak sensoren gegeven. Ik zeg, jongens, dit zijn de sensoren die ik heb. Ik weet niet hoe ze werken. Ik weet alleen dat ze werken. En dat er heel veel informatie over te vinden is. Dus zoek een sensor uit en ga ermee aan de slag. En zorg dat die werkt. Maar ja, het is zo enorm gaaf om op een gegeven moment te zien dat ze 3 uur lang ergens mee bezig zijn. En dan 3 uur lang dat het eindelijk werkt. En dan, ja, dat is heel gaaf.
Dat is heel cool. Valt dit onder natuurkunde? Maar het valt natuurlijk ook onder techniek en onder een heleboel andere, over programmeerkunde. Het zijn een heleboel vakken in één. Ja, en het vak wat misschien nog het minst voor de hand ligt in eerste instantie is filosofie. Ik heb een collega filosofie gehad, die heeft een aantal die heeft een college gegeven over de filosofie en de ethiek van de robotica. Van wat wil je nou eigenlijk dat een robot doet en wat zou een robot juist niet moeten doen? Dus het is zeker niet alleen natuurkunde. Er zit heel veel natuurkunde, omdat er heel veel elektronica aan zit. Er zit heel veel programmeren in, dus heel veel informatica. Dus ja, het heeft heel veel raakvlakken met andere vakken. En vandaar dat wij ook als school nu aan het kijken zijn hoe we al die verschillende raakvlakken bij elkaar kunnen laten komen in één vak. Wat dan niet per se robotica hoeft te heten, maar waar wel die strekking, al die raakvlakken samenkomen. Wat is de toekomst van de robot? De toekomst van de robot, ik denk een soort een symbiose. Dus we gaan samenleven met robots zoals we nu met honden samenleven, wij spreken. Honden hebben een hele specifieke rol binnen onze maatschappij. En een soort gelijk iets zou ik me kunnen voorstellen dat robots krijgen. Die krijgen rollen binnen onze maatschappij. Dan wel, dat kan zijn bijvoorbeeld het begeleiden van blinden, om maar een typische hondenrol te noemen. Maar het kan ook zomaar zijn dat ik straks een leerling achter in de klas met een robot apart zet. Van joh, die robot gaat jou het nog 20 keer uitleggen en dat zolang tot je het snapt. En dan heb ik de tijd om met de rest van de klas door te gaan.